Ja, en daar beginnen we nu, bij die. Jullie moeten leren niet te gaan discussiëren onderling. Nog 1 keer en het is klaar. Ik ben nu boos. 5, 6, 5, 6, 7, 8, 1, 2. Het is altijd heel chaotisch. Een beetje een soortje, maar wel heel gezellig en een georganiseerd soortje. 2, 3, 4. Een hele gezellige club mensen die het eigenzinnig binnen. 3, 4. Het leuk vinden om te doen, die het een uitlipje willen, maar dat doen ze. En ook het trainen, het fysieke bezig wezen, dat vinden ze heerlijk. Ja. Jullie werken alles op de diagonaal. Ja. Nee, niet frontaal, op de diagonaal. Jullie maken een diagonaal met die mensen daar. Er moest voor het jubileumfeest van 3D snijtemaans nog wel even pittig gerepeteerd worden. Want 4 verschillende doensen opvieren op 4 verschillende locaties is een dreigeput. Voor mij gaat het zo via dat ik het wel heel saai zou vinden en een beetje vlak. Mijn weekends is maar, mijn dagen. Als ik daar net in kon doen. Ja, echt hobby is het. Maar als een hobby hoeft net direct te zitten dat je er net serieus mee bezig bent. Daarom proberen we vaak op te treden. En als we ermee bezig zijn, ben ik wel heel erg goed en geconcentreerd mee aan de slag. Om te zorgen dat het wel echt iets lijkt. Ja, het is wel een beetje experimenteel. Wat ik een heel groot verschil is, vind ik zelf, dat als zoals naar jazz of streetdance of dat soort dingen, dat het heel erg met de groep is. Dat iedereen alles tegelijk doet. En wij zijn natuurlijk wel echt met de groep bezig. Maar iedereen doet daar binnen zijn eigen plakje. Met choreograferen maak ik een beweging wat dicht bij mij leidt. Dat leren we aan. En dan vind ik het heel belangrijk dat die beweging van de mensen zelf wordt. Dus ze gaan er zelfs mee aan de slag, ze gaan hun eigen taal van maken. De een is wat krachtiger dan de oren en dat ziet ook in de bewegingen. En die karaktereigenschappen ziet dan ook weer om. En dat vind ik zo leuk van deze groep, dus zicht naar mensen. Zicht net naar robots, zicht naar mensen die het echt wel eens een foutje maken, maar die er heel willen aan haar. 1, 2, nou het wiebelt veel te veel. Al deze dansen die we nu doen, hebben we allemaal een keer ook op een podium in het theater gedaan. En nou wordt dat eigenlijk verplaatst naar een bepaalde locatie. Dus het krijgt voor ons ook een heel andere intentie. Die passie heb ik altijd al gehad, passie voor muziek, passie voor dansen, bewegen op muziek, dat vind ik prachtig. Het is wel pittig modern jazz wat we doen. Weet je, de lat komt ook steeds een stukje hoger. Dus je hebt een dans en dan bedenkt Ingrid weer een nieuwe dans. En toch weer ons pushen om toch weer beter te dansen en weer mooiere bewegingen te maken. En nu kijken jullie mee. Nu nemen jullie het publiek al mee. Kom maar, zeg je tegen het publiek. Ja, gaat u mee naar buiten? Toen wij hiermee begonnen, toen hebben we video's en dvd's bezien van vorige werken. Dan zeiden we van, wat ben wel dynamischer worden. Wat wie het eerst sloom alle jaar en langzaam en zo precies. En nu doen ze het echt. Het is nou volle meer en volle meer. Het niveau is hoger. Ja, de vrijheid. Ik vind het heel vrij als ik doe. En ik vind het heel leuk om gewoon creatief bezig te zijn, mijn eigen bewegingen te bedenken en te ontdekken. Ik vind het een hele unieke club. Het leuke is dat Ingrid is heel creatief. Dus ze verzint echt de meest leuke, ingewikkelde doensen. En ik vind het leuk dat iedereen heel uniek is. Dus we doen net al precies tegelijk. Ze maakt echt gebruik van onze unieke bewegingstaal. En die is bij iedereen heel verschillend in deze groep. En dat vind ik echt heel leuk. En net alles is van tevoren fastline. Dus een aantal dingen worden geïmproviseerd of maakt je misschien al in plaats van dat Ingrid dat bedenkt. Ja, het is een hele gezellige groep. We zijn net een club met audities en zo.
de mensen die erbij doen, die bellen mij op. Ik wil graag doen bij hem, ik ga hem zoen, ik wil er graag bij. Ken dat? Nou, dan zeg ik altijd, nou, draai maar een keertje mee. En dan zullen we zien of dat kan. Wat ik wel heel graag wil, is een keer met 3D naar een wat landelijk festival. Of naar over de grenzen, over het Friesland heen. En dat doen we echt nog wel eens, maar ik vind dat wat te min. Overal, dat is nog wel een droom, ja.